Zondag werd er bij hockeyclub MHCV in Venray getekend voor nieuwe velden die vanaf 23 juni gelegd worden. We hebben 2 velden. Het oudste veld is in 1998 aangelegd. Dat is echt al 2 keer afgeschreven. En het laatste veld dat is in 2012 gelegd en dat ligt ook al meer dan 12 jaar. En gemiddeld duurt het 10 jaar voor je een nieuw veld moet hebben. Dus hebben we er lang mee kunnen doen. En waarom hebben jullie gekozen voor dryfield hockeyvelden? We wilden graag de kwaliteit van een waterveld hebben, maar zonder water. Normaal gesproken bij het 1 keer sproeien ben je ongeveer 6000 liter water kwijt. Nou, dat betekent dat je een groot sportzwembad vol per jaar aan water weggooit op 1 veld. Dus als je dat alleen al telt, ja, dat is gewoon zonde eigenlijk. En klopt het dat ook de verlichting wordt vervangen? Wij vervangen ook de verlichting. We hebben nog gewoon eigenlijk oude type verlichting. Die worden allemaal voor duurzame ledverlichting vervangen. En waarom streven jullie naar duurzaamheid? Ik denk dat het tegenwoordig gewoon niet anders kan. Je moet gewoon echt het MVO-gedachte moet je nastreven. En maatschappelijk verantwoord ondernemen, daar moet je alles voor doen. We hebben hier een clubhuis 7 jaar geleden neergezet. Volledig ook op met duurzame gedachten. Waterpompen, energiezuinig, zonnepanelen. Ja, dus daar zijn we al een hele tijd mee bezig. Dus die lijn die trek je gewoon door. Ja. Hoe worden de nieuwe velden gefinancierd? We hebben een voor groot gedeelte wordt door de gemeente Venray gefinancierd. Daarnaast hebben we bijdrage van PROZA, dat is een mondelijke subsidie. En hebben we ook de stichting Jambo kunnen benaderen die een forse bijdrage levert. De Rabobank dus, dan een stuk nog uit de stichting die uit de accommodatie zelf beheert. En uiteraard ook vanuit de club zelf. En hoe hebben jullie zelf dan geld bij elkaar gesprokkeld? Ja, dat doen wij eigenlijk door evenementen te organiseren. Er wordt ook nog dit jaar nog een sponsorloop gedaan waar we nu de tijd voor geven om de sponsoren bij elkaar te gaan zoeken. Dat zal dus ook nog voor de aanleg, dan zal de sponsorloop er zijn. En we hebben ook 21 juni nog een groot feest. We hebben een totale uitgave van iets meer dan 1,3 miljoen. Dus voor 2 velden. Wel met omheining en ledverlichting erbij. Dus. En dan is alles compleet. Dan kunnen we er de komende 30 jaar wel weer mee vooruit. Dus dat is ook echt de bedoeling. Het was een doelpuntrijke middag. Dames 1 won met 6-0 en heren 1 won met 4-1.